Het uiterlijk van deze auto laat niets te raden over. Deze Alfa Romeo is een pure sportwagen. Het is een nieuwe auto. Hij is nu uit voorraad leverbaar. In deze auto vindt u een benzinemotor en een automatische transmissie. In deze bijzondere sportwagen vindt u prettige en aangename zaken als een elektrisch bediend glazen panoramadak, een premium audiosysteem en climate control. Wilt u nader kennis maken met deze Alfa Romeo? Maak dan nu een afspraak.